Wat die lach gemaakt toe. Weer naar die tom man. Hij kamer hem toe. Hij verloor hem. Als hij klaar is, halleluja, dan gooi je die leven eruit. Dan rest hij. Hij gaat maken om je los. Hij gooit hem uit. Ja, die jongman is roffie, beetje. Ja, man. Hij gooit hij leven uit. Wat weet je hoe kom? Hij wil niet hier laten en wacht op die hier niet. Ik heb de grote land laat. Maar kan alles mijn land halleluja. Blijf die hier. Maar die wordt wat voor binnenkant is. Die kan alles doen. Dat kan niemand één man dat hem kan gezond maken. Oh, heavenly Ja! Het zijn namen Jesus. Ik heb niet gekomen met die stoel maar om te zetten. Maar ik heb gekomen met boetje aspect op te tellen, halleluja. Ik heb met die man gediend, halleluja. Hij was een man wat niet wordt. Hij dient. Ook hij dient. En ze vandaag moet zeggen, dan loopt de kerk leeg. Want je moet die hoer daar wat aan plek hier. En die hoer, man. Ja, man, je is zo rof nou. Als ze anders zijn, die Bijbel zegt, als je begeerte hebt om een man of een vrouw te, dan moet je trouw. Om samen te blijven en samen te hebben als hoerderij. Je speel hem af, man. Speel hem af. Pas op, Speel gedaan. hem af, man. Hier is baie roeipennen. Er is baie wat vandaan geleverd is. Maar dan moet je waarschuwen. Pas op als hulle jou uitgegooid. Pas op as hulle jou uitgegooid. Nou moet ek vir die familie sê, ek het daar nie verby gegaan. Ek het daar nie verby gegaan. Ek is ook 'n kind van hier. Halleluja, ek is ook hier gewaag deur die bloed van Jesus. En daarom kan nie stil bly nie. Maar dit laat my nie swaai nie, halleluja. Want as jy so rond geswaai word, dan kry jy 'n dronkkop. Dan is jy soos iemand wat wyn gedrink het, wat nie babelaas kry nie, maar hy dronk. Ja, man, sje af nou. Het is genoeg.